Ja, hoe geven ze zin in altijd te gast bij mij in het programma. Zo ook de vereniging van Zwaarbroek, Vastelandvereniging De Spookjegers. Vandaag hebben we een toffel jeugdprins Keanu en jeugdprinses Zoe. En natuurlijk ook prins Danny, uitgeroepen in januari. Allemaal hé, welkom, welkom. Pak je de microfoon erbij, hè, want dan kunnen de mensen zich toe zo huren. Zoe en Keanu, wie is het zo om jeugdprinsenpaar te zien van Zwaarbroek? Leuk. Ja? Heb je al leuke dingen mogen doen? Ja. Vertel eens iets, wat is tot nu toe het schoonste geweest? Je hebt vast heel veel leuke activiteitjes gedaan al. Ja, de recepties waren gezellig. Ja? Ja. En wil jij nog iets zeggen? Niet eerst op een feestje geweest al? Jawel, bij Groenewoud volgens mij voor de boerenbruiloft. En Ja. de recepties waren ook heel leuk. Nou, kijk aan, kijk aan. En er kan nog heel veel komen, hè? Dus je kunt nog heel veel gaan feesten wat dat betreft. Ja, en Danny, ja goed, wij kennen elkaar natuurlijk al een hele tijd. Dat klopt, En jij zult joh. vereerd zijn om ook nog eens de jubileumprins te mogen zijn bij de Spookjegers. Het was voor mij een hele grote eer geweest. Ik vroeg van, wil je jubileumprins weer van de Spookjegers? Ja, weet je, en een droom komt uit en zeker met een jubileumjaar heel speciaal. Ja, dan vertelde je mij nog niet zo heel lang geleden, want jij is een dochter. Ik zeg, nou, ik zag het filmpje voorbij komen en die was een beetje verrast. Je hebt het ook heel laat verteld, ja? Mijn dochter Lies heeft me pas op de zondagmiddag verteld en die begon te huilen van papa wil de prins van het was voor een droom het uitkomen, was voor een hele droom de overheid van de week nog zei nog ik droom nog gewoon. Ja. En wie vindt ze tot nu toe zo middag? Ja, goed geweldig. Ja. Dus heel trots, vind je het leuk om met te gaan, zeker met Keanu en zo erbij. Maakt er één groot feest van als een receptie gewoon. Ja. Hey, dat moment als ik zin komen vragen, Danny, want je zegt al, hè, dat is vereerd, maar wie hebben ze het aangepakt? Want je ziet een man van de vereniging, je doet al heel veel binnen de vereniging, dus dat kost misschien dan ook even net allemaal wat makkelijker dan wie het normaal eigenlijk binnen het vragen van een nieuwe prins gaat. Nou, makkelijker is dit ging ons niet met de buurman Ger Smolenaars. Samen met Johan Bongers, de prinsenbegeleiders, die zoeken de prins. Dus met de buurman Ger, die komt langsgelopen, dat zwijt je mee. En dan bel je aan. En dan komt binnen en dan stel je voor, wil je jubileumprins weer van de Spookjegers? Dus makkelijker kan ons niet. Makkelijker kan ons niet. En dan ben ik eigenlijk ook heel erg benieuwd, Zoe en Keanu, wie jij gevraagd zit om het jeugdprinsenpaar te mogen gaan weren voor de Spookjegers. Ik was de enige die was opgegeven, dus daardoor werd ik jeugdprins. Ja. En met We waren met z'n drieën. En we moesten alle drie dobbelen. En degene die... Hoe is best een beetje een... Ik bied niet, hè? Nee, weet ik. Degene die het hoogste had gedobbeld, die mocht eerst onder een spokenballon gaan staan. En ik had het laagste gedobbeld, dus ik mocht niet kiezen. Ik moest gewoon onder de linkerballon gaan staan. Daarna moesten we hem kapot prikken. En dan stond er of helaas of hoera, je bent de jeugdprinses. Ja. Nou ja. En gelukkig was het. Hoera. Hoera, ik wil net zeggen. Inderdaad. Nou ja, hartstikke leuk natuurlijk. Je ziet, ja, januari, hè, zie je uitgeroepen. Je zit zo de eerste week zo onderweg. Wat zijn uw momenten tot nu toe, Danny? Want je zit en nog eens in het jubileumjaar. Hè? Ik zeg al, er gaat nog natuurlijk een deel komen, maar je zult vast al iets hebben waarvan je zegt, nou, het springt er nu al uit. Nou, het Prinsenbal was al gewoon geweldig met uitroeping zelf. Het grote feest erna. Weet je, dat sprong voor mij de noten eruit. En verder de receptie weer zijn gewoon weer de zoltmalen, de vlekenstekers, de beesterbollen, vreugdeflaat. Dat is ook gewoon top. Maar voor mij de noten echt, het Prinsenbal springt er tot nu toe wel uit. Ja. En dan kreeg je natuurlijk komende week de bonte oven, je vrienden soort jeugdbontemiddag. En dan over 2 weken als eigen prinsreceptie gewoon een uitkijken. Ja. Ja, maar dat zullen jullie ook wel hebben, prinsreceptie. Dat is altijd, je ziet het al bij een paar geweest, maar ook een eigen receptie dadelijk. Hè? Dat is toch leuk om van alles te krijgen. Ja, dat dacht ik wel, hè. Ja, natuurlijk extra schoon het jubileumjaar. En iets wat natuurlijk altijd aan bod komt voor elke prins. Dat is die onderscheiding, hè, hoe je over na moet gaan denken. Hoeveel hobby's, werk en andere dingen zijn terugkomen die je leuk vindt. Laten we er eens even bij pakken. Pak hem, kijk je mee liggen. Richt hem heel even op de camera. Hè, dat ze hem even goed kunnen zien. Kunnen ze even inzoomen. En dan, Keanu, vertel eens wat je allemaal op de onderscheiding hebt staan. ik heb een bal erop omdat ik op basketbal zit. En muzieknootjes omdat Zoe op dansen zit en ik graag muziek luister. En ja, dat. Ja, en dan hebben we de orde van. In de orde van het springend basketballen. Nou, kijk aan, hartstikke goed. Ja, Danny, jij had ook de god van nagedacht. Ja, en ik zie er werk er al aan terugkomen. Ja, het werk komt erin terug natuurlijk. De orde van het rekenmachine. Ik ben accountant, we zijn altijd druk bezig met rekenen. Wat zit er verder nog op? Een glaas beer, ik gooi van een groot glaas beer. De vlag, grensrechten bij voetbalclub RKSW in Zwaarbroek. En dan even het logo van Minke Tour samen met Erwin Seemkes, Next en je weer op de schoot aan.
Dat moest gewoon naar vuur komen, ja. Ja, maar ik zeg al, hè, dat zie je dekken bij de onderscheiding, hè, dat de hobby's werken en dergelijke, dat komt terug en alles eigenlijk wat dat ze gaan doen. Dus dat is natuurlijk altijd heel erg schoon. Hoe kijk je nu nog naar uit? Want ik zeg al, er komen nog zoveel activiteiten, maar er moet toch wel iets tussen zitten waarvan je denkt, nou, dit gaat heel speciaal weer. Dan gewoon weer eens even te kijken dat we... Ja, onze receptie, daar heb ik wel heel zin in. En de jeugdprinsentref heb ik ook heel erg veel zin in. Ja, dat is goed. Dat je dat mocht organiseren, ook nog eens eigenlijk als jubileumvereniging. Dat is altijd schoon om dat extra dan nog een beetje met te kunnen geven. Stoot je ligt erbij aan, Danny? Of? Ja, helemaal Rob. Weet je Prinsentreffen mogen organiseren, dat is gewoon een geweldig jeugdprinsentreffen. En zijn eigen receptie kijk wel nu met het jubileumjaar. Maar dan even wat ook een beetje het roetsprongje. Vorige week had je een delegatie gehad over jubileum. Ja. Nou, eindelijk wat niet mogen breken, een beetje de goede drop mee dit jaar met Prinschap is het spokenbier Mistig Wit hebben gebrouwen. Mistig Wit. We hebben 2 flesjes voor meegenomen, op eindbijn kun je niet staan. Dat zeggen ze dek, hè? Ja, dat zeggen ze dek, hè? Eindbijn kun je niet staan, er stonden 2 flesjes. En dat is, ja, we kijken er goed uit naar de komende week wat er allemaal gaat komen. Ja, nou, ik gewoon proeven. Wit bier, ik hou ervan. Ik denk dat mijn collega's ook wel mee willen proeven. Ik denk dat dat allemaal wel helemaal goed gaat komen. Ja, eens even kijken. Ik kon eens even kijken. Volgens mij heb ik eigenlijk alles wel een beetje zo gehad. We zijn er eigenlijk een beetje zo in een rap tempo doorgegaan. Hè. Ik vergeet natuurlijk altijd iets te vragen, maar dat is helemaal niet erg. Een spreuk. Ook heel erg belangrijk natuurlijk voor die dag. Die mogen ze natuurlijk iedere keer kaken staan ergens hier op een receptie, een mondmiddag, bronterovens. Danny, laten we met even nog beginnen, want ja, goed, jeugd heeft de toekomst natuurlijk. Hè. Dan mogen die het afsluiten en dan... Voordat ik met de vies gewoon beginnen, wil ik hier zo'n scheier op in mijn orde. Ga zet ik in voor de Varsloven in de gemeente Wiert. Ga je ook zat genomen voor de voetbalclub in Zwartbroek. En vanwege dat feit wil ik gewoon scheiden in mijn orde van het rekenmachienke. Dan vragen we de kapel er even bij. Rob, heb je onderscheid in de orde van het rekenmachienke. Tada! Ja, dankjewel Danny, dankjewel. Ja, en dan wil ik met mijn devies die aansluiten. Met deze dag geen rapporten, mails of getallen, maar deze vastlovend gewoon wij knallen. Nou, en dat gaat zeker goed komen, Danny. 4 biers, zoals je gekend. Ja, en dan natuurlijk ook nog aan nuchter hier, hè. Ja, eerst onderscheid. Zal ik het even vast hoor. Ik heb ze gelijk al. Met Danny kan je naar de mini-microfoon. Ik onderscheid u in de orde van het springingsbasketballerke. Tada! Ja, dankjewel. Kiano ook, dankjewel. Ja, dan... En ook het laatste woord voor... Met einde sprong en paas geven we het jubileum volgas. Alaaf. Nou, kijk, dat gaat helemaal goed komen als Warmok. Daar ben ik zeker niet bang voor. Een hele goede vastelovend en we gaan elkaar zeker nog treffen. Hier hoor je thuis. Weert FM.